Besides Jeffrey en Epstein, jouw dame. Vat haar naar I-Island en toont ze haar sexually in een private kamer. Ik dit bandie, jouw mader. Kap haar kop af en stoor het als een trofee in die friet voor een paar maanden. En voor een fijn ik ga trim die ijzerbadharen daar wat zij gaan voor jouw haren. En maak toks met die ziekkat met zo'n baba. Zij zien, als niks nou om een pilletje te zwaaien, plannen te doen, samen jou te leiden, hij gaat erop als jouw bos. Maar hij is kak naar jou! Als niks nou om 2016 te leiden met de tattoo clubs, hij gaat maken als een draaibaar ops, maar hij is kak naar jou! Ik bid in jouw numbers is they like fucking cops, but in real life is they a night, but like night conversation strike as a meet met die cops. Die poes is een pretender. The difference between my and jou is, ek het 'n hart vol haat, ek fight my poes as soos 'n Spartan and I never surrender. Die poes maak sy jou mense op flik at hom, die nou jy's 'n gangster. Hoes, sy ken nie van my nie, en ek ken nie van jou nie. Die poes op pen is die lethal, hy skryf met 'n pen nie palou nie. Waar